Ja, gisteren op de topless selfie dag was natuurlijk ook de dag van het begin van de zomer. Dus laten we iets gaan tekenen wat met de zomer te maken heeft. Teken je weer mee? Ja, vandaag begint de zomer. Of tenminste, gisteren is eigenlijk de zomer begonnen. Het is topless selfie dag. Ja, in de zomer kan dat natuurlijk, topless en selfie maken. Maar wat kun je nou tekenen bij zomer? Wat is nou typisch zomer? Nou ja, inderdaad, een zwembroek. Ik vond een zwembroek wel typisch zomer. Hè, dit is een, laten we een bolletjes zwembroek van maken. Met stippen. Hartstikke leuk. Strand, natuurlijk. Emmertje, schepje. Zo. Nog meer. De zon natuurlijk. En de zon kan je op verschillende manieren tekenen. Dit is een manier om hem te tekenen. Hem ook zo tekenen. Wat je zelf mooier of leuker vindt. Zomer. Ja, een lekker glas drinken natuurlijk. Cocktails. Noem maar op. Zo. Een rietje. Nou, dan hebben we al gelijk het zomergevoel. Zo. Wat wordt er nog meer bij zomer? Natuurlijk. Deze hoort ook bij de zomer. De barbecue. Zo. Met worstjes erop of maakt niet uit wat. Nou, een salade, die hoort er natuurlijk ook bij. Dat is wat moeilijker hier nog bij te tekenen. Zomer. Ga zelf nog even aan de slag met zomer. Verzin zelf nog wat dingen van zomer. Maak er een foto van. Scan het in. En laat het weten in een reactie. Hartstikke leuk. Zomer. Ik zie jullie morgen in de volgende video. Tot morgen.